Van harte welkom bij deze uitzending van Avondgasten, waarin we praten over de actualiteit voor de grensregio. En dat doen we vandaag onder andere met de burgemeester van Simpelveld, Suzanne Schepers. Die is hier. Gaat ons dadelijk van alles vertellen over het Euregionaal Landschapspark. Elise Steinbusch is de grote baas van het Model European Parliament Limburg. Jeroen Leenaars die schuift aan. Hij is Europarlementariër van het CDA. En naast hem zit u Eva Ramelow, correspondente in Frankrijk en voormalig correspondente in China. Goed, het Euregionaal Landschapspark, dus de Romeinse historie, moet gaan herleven in het gebied tussen Bocholt en Aken. Suzanne Schepers, van harte welkom. Mag ik zeggen, Vini Vidi Vici? Dat mag jij zeggen. Ja. En is dat terecht? Dankjewel voor de uitnodiging. Ja, ook dat is terecht. Je ziet, ik heb het in mijn handen. Dat is een balsamarium. Dat is gevonden als grafgift in het tumulusgraf van de man van Bocholt. En wie zich nou afvraagt wat dit is wel een 3D geprinte. En het origineel staat in het Museum voor Oudheden in Nijmegen. Ik ga even in de camera. En er is blijkbaar nog 1 origineel op de wereld en het staat in een museum in Chicago. En dit hebben ze mij in de handen gedrukt om vooral te laten zien hoe uniek deze vondst is geweest in Bocholt. Ja, en dat is natuurlijk mooi, want dat weet niet iedereen van die Romeinse historie in Bocholt. En daarom is er dus het idee van het Euregionaal Landschapspark. En dat zou dan samen moeten komen in een mooie hoeve in Bocholt. Ja, we zijn hier op de grens van Bocholt en Aken. Een prachtig open landschap, een stukje vergeten heuvelland. En het is zo speciaal omdat hier in deze vallei, dat noemen ze de Romeinse vallei, hier zijn in 1911 en 1913 grote opgravingen geweest. En hier zijn 4 Romeinse villa's opgegraven binnen 1 vierkante kilometer. En die Romeinse villa's moeten een nieuw leven gaan krijgen in een Euregionaal Romeinse Landschapspark. Bewijzen van die Romeinse historie werden de afgelopen eeuwen volop gevonden in de gemeente Simpelveld en zijn nu al te bezoeken in Hoeve Overhuizen. Wij waren allemaal onderdeel van dezelfde provincie, de provincie Neder-Germanië. Dus het verschil tussen Nederland en Duitsland was er niet. Het Romeinse verleden van Limburg heeft te maken met de Via Belgica, de weg die van de Franse zeekust naar Keulen liep en Zuid-Limburg doorkruiste. In de serie Expeditie Limburg duiden onderzoekers die Romeinse activiteiten in Zuid-Limburg. Nou, dan was in ieder geval opgevallen dat het landschap al net zo open was als vandaag de dag. Omdat er op grote schaal overal graan werd verbouwd. En de Romeinse boeren die dat deden, die woonden in boerderijen die we dan villa's noemden. En die zag je hier overal. En juist die culturele historie van de villa's moet gaan leven. Met een directe link tussen Simpelveld en het Duitse Vetschau. Nu eindpunt van de miljoenenlijn. En dan ook letterlijk een doodlopende weg. Hermans hoopt op meer leven in de brouwerij door die rijke culturele historie. Kijk, het gaat om een Euregionaal Landschapspark. Dus we gaan hier wandelen en we gaan dat gebied aan elkaar koppelen. Dat je ook een doel hebt om ergens naartoe te gaan. Om een kopje koffie te drinken of de fiets eens even op te laaien. En dat er wat te doen is in het gebied. Dat is eigenlijk belangrijk. Nou, levende brouwerij dus. Mevrouw Schepers, hoe is het met het initiatief? Wat is de status? De status is, we hebben 25 gebruikt voor de conceptontwikkeling. Dit jaar gebruiken we om te concretiseren. Om in ieder geval ervoor te zorgen dat we in de zomer van 27 publiek kunnen gaan openen. En dat betekent dat we samen met een aantal masterstudenten bezig zijn om de vorm, hoe laten we dat cultuurrijke historie, hoe laten we dat zien in het landschap? En welke vorm dat krijgt, daar gaan we beslissingen over nemen. Je kunt zich voorstellen, we gaan natuurlijk niet meer de villa's opnieuw herbouwen. Dat kan natuurlijk niet, maar we gaan virtual reality gebruiken. Of alle andere vormen van technologische ontwikkelingen. Om dat wat er vroeger was weer opnieuw te beleven. Wandel, fietsroutes, maar dan wel op een hele bijzondere manier. Ja, er is ook veel enthousiasme eigenlijk aan de kant van Aken voor dit plan. We spraken erover met de honorair consul Christiane Vaassen, honorair consul voor Nederland in Aken. Wir haben natürlich auch die Herausforderung, dass die Stadt Aachen ihren Fokus auf das Mittelalter setzt, Karl den Großen, und dass es aber langsam auch sichtbar wird, dass auch diese römische Vergangenheit für die Stadt natürlich eine große Chance ist. Und darum finde ich, ist es wirklich ein tolles Projekt, um hier zum einen die Menschen hinzubringen, beidseits der Grenze, und sicher auch die Belgier, die ja hier auch nicht allzu weit weg wohnen,
Und ich glaube, es ist eine gute Entwicklungsperspektive, um die Euregio europäisch auch noch mal anders aufzustellen. Weil wir haben ja im Moment in Europa das Problem, dass wir ja nicht so wirklich sehr gut zusammenarbeiten. Und ich glaube, ganz wichtig ist es hier, wenn wir hier zeigen, dass das gut klappt. Und das ist auch ein Beispiel für andere Länder. Und wie gesagt, es wird auch die Region europäisch stärken. Jeroen Leenaars, heeft ze daarin gelijk? Kan het inderdaad een mooi voorbeeld zijn voor Europa? Zeker, zeker. Maar Schuman was een van de grondleggers van de Europese Unie. En die heeft gezegd dat Europa uiteindelijk een eenheid zal worden, maar door projecten van onderop en niet van bovenaf gestuurd. En ik denk juist, dit soort initiatieven vanuit de regio, vanuit de grensregio, die helpen enorm om dat Europees bewustwordingsproces en dat grensoverschrijdende aspect, om dat enorm te versterken. Dus daarin kunnen dit soort projecten juist een hele goede rol spelen. Zeker ook omdat wij natuurlijk als Limburgers, wij beleven die grens natuurlijk veel meer nog dan sommige andere delen van Nederland. Soms met voordelen, maar ook vaak nog dat we tegen bepaalde obstakels aanlopen. En juist om op deze manier dat grensoverschrijdende op zo'n positieve manier in de verf te zetten, is denk ik ontzettend belangrijk. Ja, en het is natuurlijk ook altijd goed om halleluja te roepen over de Europese samenwerking. Maar ongetwijfeld loopt u wel tegen drempels op, tegen hindernissen. Wat komt u tegen in dit project? Wat komen we tegen? Wij zijn best heel ver, zei ik net al, in het concretiseren van dit project. En dan zie je dat de Duitse collega's nog bij die visievorming zijn. Dus zij hebben veel meer moeite om het project te concretiseren. Maar iedere hobbel, en dat was ook de afspraak aan de voorkant, als je kijkt naar een euregionaal project, iedere hobbel nemen we dus samen. Dus daar hebben we het over, intensief. En qua Duitse buren heeft dat een beetje te maken met de hiërarchie in Duitsland, die er toch nog wat strakker is? Ja, zeker, processen zijn anders georganiseerd. Moeten er veel meer, wat we noemen, hiërarchische lagen heen als wij in Nederland. Ja. Ja. Is het goed warm lopen voor de Einstein-telescoop? Dat bedoel ik, een mooi voorbeeld. De weg daar naartoe zal ook niet glad zijn. Daar zullen we ook heel veel hobbels hebben. Maar ook die, als je aan de voorkant afspreekt, dat doen we in dit project ook, als je die samen gaat nemen en als je die dialoog met elkaar blijft voeren, dan, ik blijf in kansen geloven, dan komen we er wel. Ja, want de Einstein-telescoop natuurlijk zou zich uiteindelijk moeten concretiseren in diezelfde regio, in de Euregio Maas-Rijn, ook een samenwerking tussen Nederland, België en Duitsland. Eigenlijk ook de grote troef van die kandidatuur van de Euregio Maas-Rijn. En de voorzitter van de Sociaal-Economische Raad die ziet ook vooral in die Einstein-telescoop de toekomstige ambitie voor Limburg. Ja, we staan hier letterlijk bij het drielandenpunt en kijk eens hoe ver je kunt kijken. Dus dat symboliseert dat we over grenzen moeten kijken. Dat we het niet altijd op dezelfde manier moeten doen, maar nieuwe wegen moeten vinden en moeten uitdenken waar we sterk in zijn. En met de Einstein-telescoop, dat is echt een voorbeeld van grensoverschrijdende samenwerking en nieuwe innovatie en nieuwe kracht ook voor de economie. En die manier van denken, ja, die hebben we hard nodig. We zijn ontzettend bezig op dit moment om na te denken, wat is de bedrijvigheid van de toekomst? Waar verdienen we ons geld mee? En dat heeft weer gevolgen voor bijvoorbeeld opleidingen die misschien moeten veranderen of die je in de toekomst nodig hebt. En dat heeft weer gevolgen voor hoeveel mensen er hier komen wonen en ook een baan kunnen vinden. En daar heb je ook weer woningen voor nodig. Dus ja, het haakt allemaal in elkaar. Kim Putters dus, grote meneer, nog even in de race als kopman eigenlijk voor wat we nu pro moeten noemen. Helpt het, Jeroen Leenaars, de oproep van de voorzitter van de Sociaal-Economische Raad? Ik denk dat iedere ondersteuning om dat project uiteindelijk naar Zuid-Limburg te halen welkom is. En dat is ook vooral belangrijk om dat in zoveel mogelijk andere Europese landen dan te gaan roepen. Meer nog dan in Nederland. Want ik denk dat vanuit Nederland is die steun er, ook van deze regering. En die steun is heel groot. Duitsland ligt nog een beetje aan, omdat die hebben wellicht nog wat meerdere ijzers in het vuur. Maar juist het feit dat we dat in Zuid-Limburg, in de Euregio doen, ook samen met Duitsland en België, dat zou de sterkste troefkaart moeten zijn. We hebben hier in het Europees Parlement een tijdje geleden ook een tentoonstelling georganiseerd, juist voor die Zuid-Limburgse kandidatuur in de verf te zetten. En de beslissing valt einde dit jaar, geloof ik. Dus tot die tijd moeten we gewoon met z'n allen volop aan de bak om die boodschap te verkondigen. Ja. In Saksen zijn verkiezingen in september. De AfD doet het daar goed, staan aan kop. Zou dat nog een spaak in de wielen kunnen zijn voor die kandidatuur? Op het moment dat daar AfD... Nou ja, dit soort besluiten zijn natuurlijk altijd ook politiek.
En zoals ik zei, Duitsland heeft 2 ijzers in het vuur. Ze hebben Saxe en in combinatie dan met Sardinië. En de regionale component, het voorstel wat wij in Zuid-Limburg hebben. Ja, het is gewoon aan ons om ook gewoon de Duitsers vooral te overtuigen dat ook in hun belang is om het hier bij ons in Zuid-Limburg te doen. Met alle links die we daar ook kunnen leggen, met onderzoeksinstellingen, met universiteiten in de regio. En ik kan me niet voorstellen dat in een soort van... Nou, als we dan stemmen voor Saxe, dan gaan we daar de verkiezingen winnen. Dus laten we dat maar doen. Het is een beetje te veel House of Cards, denk ik. Ja. Dus, maar we zullen ook, via ook de Nederlandse regering... zullen we ook de Duitse Bundeskanzler bij iedere gelegenheid moeten zien te overtuigen... om vooral ook zijn gewicht te gooien achter deze kandidatuur hier in Zuid-Limburg. Ja. Suzanne Schepers, als burgemeester van Simpelveld. Als we kijken naar dat Einstein-project... Zijn er zaken waarvan u zegt van goed, daarin kunnen we ons als gemeente nog een keer manifesteren? Simpelveld is onderdeel van Parkstad, onderdeel ook weer van de Zuid-Limburgse regio. Ik denk, Simpelveld wil zich zeker positioneren. Doet ook dat wat we afspreken natuurlijk op Zuid-Limburgse schaal. Maar ik denk wel, het is gewoon de kracht van het samen die lobby voeren. Wat maakt dat ik ook inderdaad hoop dat we met onze Belgische en de Duitse collega's de overtuiging hebben dat wij een Einstein-telescoop, dat die in ieder geval in onze regio gaat landen. Daar zullen we allemaal, de kracht ook van ieder enkele gemeente, zal nodig zijn omdat dit gaat lukken als beweging. Want als die er komt, gaat dat een enorme betekenis hebben voor deze regio. Een betekenis waarvan ik denk dat we die als regio, regionaal, ook hard nodig hebben. Ja. Elise, ik kom meteen even bij jou, want als het dan toch gaat over de jongere generatie, kunnen we er beter meteen meepraten in plaats van overpraten. Ja. Gedachte is met die Einstein-telescoop natuurlijk ook wel van goed, je wil de talenten in de regio houden. Gaat dat werken voor jouw gevoel? Want je bent zelf al weggetrokken, toch? Ja, wat erg, hè? Nee, ja, ik denk wel absoluut dat dat gaat helpen. Ik hoop ook zelf ooit wel weer terug te komen naar Limburg, hoor. Maar nee, ik denk absoluut dat het gaat helpen. Ik denk dat de reden dat veel mensen richting de Randstad vertrekken is natuurlijk baankansen, baangarantie. En dat brengt natuurlijk wel weer op een hoger niveau banen met zich mee die zeker een reden zouden zijn om in Limburg te gaan wonen. Dus ja, absoluut zou dat helpen. Ja, nou, goed om dat dan van jou te horen. We gaan naar een spannende maand hier in het Europees Parlement. Want het migratiepact werd aangenomen. Veel toeters en bellen, veel kabaal, veel applaus. Jeroen Leenaars op de voorste rij. Het zag er zo uit. On the common system for the return of third country nationals staying illegally in the Union. This is the return regulation. By roll call, the vote is open. Ja, wat een van de grote problemen is die we in Limburg, maar ook in Nederland hebben en in heel Europa eigenlijk, is dat van alle mensen die uitgeprocedeerd zijn, alle asielzoekers die geen recht hebben om in Nederland te blijven, uiteindelijk maar 1 op de 5 daadwerkelijk terugkeert naar het land van herkomst. Waardoor er dus enorm veel druk blijft staan op die hele keten, omdat mensen niet vertrekken naar het eigen land. Ja, maar er zit ook nog een heel groot deel uitwerking achter. Namelijk met welke landen kan je terugkeerhubs organiseren, onder welke voorwaarden vindt dat dan plaats. En we zijn ook heel bewust als Nederland in de kopgroep van landen gaan zitten die daar met de uitwerking bezig is. Want als je aan tafel zit, kun je er ook voor zorgen dat er goede afspraken komen. We geven de lidstaten meer instrumenten om dat vertrek te handhaven. Een van de nieuwe dingen die we nog nooit gedaan hebben, is dat het ook mogelijk wordt om bijvoorbeeld terugkeerhubs te gaan creëren in andere landen. Dus dat betekent als we vanuit Europa niet direct terug kunnen naar het land van herkomst, dat we ergens anders tijdelijk kunnen onderbrengen in een ander land, zodat ze niet de gelegenheid krijgen om in Nederland en in Europa weer verder de illegaliteit in te verdwijnen. Nou, dat is inderdaad een majeure wijziging ten opzichte van het voorstel dat er lag ten tijde van het sluiten van het coalitieakkoord. Dus dat is wel waar we moeten gaan kijken onder welke voorwaarden kan dat. Vote is closed. And it is adopted. Okay. Ja, zo werd er heel lang geklapt. Dus Jeroen Leenaars, tegenstribbelen vanuit Nederland. Is er ruimte om afspraken eventueel te interpreteren? Nee, zeker. Het staat ook gewoon letterlijk in het regeerakkoord dat wij ook in Nederland, dit is eigenlijk niet het migratiepact, dat hebben we 2 jaar geleden aangenomen en dat gaat vanaf 12 juni wordt dat in heel Europa geïmplementeerd. En dat was echt een historische stap waarin
Europese landen eindelijk, bijna 10 jaar na de grote vluchtelingencrisis van 2015, eindelijk weer gezamenlijk een weg gevonden hebben om samen dat migratie- en asielbeleid te doen. Dit is een van de aanvullende maatregelen erop, namelijk ook zorgen dat je goede regels hebt in Europa, zodat mensen die geen recht hebben om te blijven, daadwerkelijk teruggaan. Daarvan heeft Nederland ook letterlijk in het regeerakkoord staan dat ze daar wat strenger op willen zijn, dat ze ook in Europa samen willen werken om zogeheten terugkeerhubs mogelijk te maken. En deze wetgeving was ook nodig om die ambities vanuit Nederland vorm te geven. En ja, goed, het feit dat de woordvoerder van D66 daar wat bedenkingen bij heeft, met alle respect, ten tijde van het regeerakkoord was in Europa al lang en breed, ook door de lidstaten, hun positie aangenomen waar dat allemaal in stond. Dus dat is denk ik niet echt een heel valide argument om daar nu op terug te... Zegt u dan het is voor de bühne of zegt u van goed... Kijk, het is natuurlijk heel vreemd als de premier, Rob Jetten van D66, hier naar Brussel komt een maand daarvoor. Met iedereen uitgebreid gaat spreken over onder andere de ambities van Nederland om die terugkeerhubs ook in andere landen op te zetten. Om dan vervolgens vanuit D66 in de Tweede Kamer te zeggen, nou die terugkeerhubs, dat weten we nog zo net niet. Dus dat moeten ze zelf organiseren, maar voor het uitvoeren van wat we in Nederland willen was het noodzakelijk dat deze wet op deze manier aangenomen wordt. Dat hebben we nu bijna geregeld en dan is Nederland zelf aan zet. Ja. Mag ik even iets vragen? Want die terugkeerhubs, daar wordt alsmaar zo over gepraat. Maar wat zijn die hubs? Waar gaan we die bedenken en worden daar voorwaarden aangesteld? Ik herinner me een minister die kwam met een terugkeerhub in Oeganda bijvoorbeeld. Ja. Wat een heel slecht idee was, objectief gezien zelfs. Kijk, wat betreft Oeganda staat ook letterlijk in het regeerakkoord dat dat voorlopig on hold gezet wordt, ook vanwege de situatie in dat land zelf. Nederland is samen met onder andere Griekenland en Duitsland in een groep van lidstaten gestapt om mogelijkheden te onderzoeken met derde landen. Dat kunnen landen in Afrika zijn, het kunnen ook landen zijn die bijvoorbeeld kandidaat lid zijn van de Europese Unie. En met altijd natuurlijk het idee dat je dat in samenwerking doet met organisaties zoals bijvoorbeeld IOM, UNHCR, dus VN-organisaties, om ervoor te zorgen dat je dat op een goede manier ook kan gaan waarborgen. Maar dan ga je landen dus overhalen met een soort vage belofte, of we betalen jullie ervoor, of jullie krijgen sneller toegang tot de EU. Dat is toch een hele perverse prikkel die daarvan uitgaat? Nee, helemaal niet, want het leidt niet tot snelle toegang tot de EU. Ik denk dat er met zowel kandidaat-lidstaten van de Europese Unie als ook met landen in Afrika langs de hele migratieroute een gezamenlijke opdracht is om samen te werken op het gebied van migratie. En dat er ook in die landen een samenwerking op stand moet komen met de Europese Unie die veel breder is dan alleen migratie. Maar als het gaat om ontwikkelingshulp, investeringen, handel, economische ontwikkeling, innovatie en migratie, dat je met veel meer derde landen moet gaan samenwerken. Een van de problemen die we nu hebben is dat een heel groot deel van de asielzoekers die via die route naar Europa komt, uiteindelijk geen recht heeft om te blijven. Die mensen maken hele gevaarlijke overtochten, moeten dat vaak met hun leven bekopen. En dat komt omdat ze uiteindelijk weten, zolang we maar een mensensmokkelaar betalen en zolang we maar op Europees grondgebied aankomen, dan is de kans dat we gewoon überhaupt blijven, los van of we wel of niet mogen blijven, is gewoon heel groot. En dat los je alleen maar op door samen, zowel aan de voorkant als aan de achterkant, met die landen ook in Afrika samen te werken. Maar dat zijn landen in Afrika waar die mensen vaak helemaal niet vandaan komen. Dus je gaat mensen ergens heen. We hebben het hier over mensenlevens. Zeker. Die je gewoon ergens neer gaat zetten van hier, ga dan maar even daar niet zitten. Zomaar ergens neerzetten. Maar ik denk dat zelfs als je met vluchtelingenorganisaties spreekt, is uiteindelijk als mensen wegvluchten voor onveilige situaties, is het beste om ze zo snel mogelijk en zo dicht bij huis mogelijk op te vangen. En zelfs als ze niet direct terug kunnen naar het land waar ze origineel vandaan komen, kan het nog steeds in het belang zijn, ook voor de herintegratie, om ze dichterbij in die regio op te vangen dan in een land in Nederland waar ze ook het recht niet hebben om te blijven. Omgekeerd, de hypothetische situatie zou het beter zijn voor een Nederlandse asielzoeker in een ander land die niet terug naar Nederland kan, om hem in België op te vangen dan in Oeganda. Een kandidaat lidstaat lijkt me niet heel erg. Een vluchteling uit Sudan. De landen moeten nog uitgezocht worden en er zal dus ook per situatie, afhankelijk van de achtergrond en de individuele beoordelingen van een asielzoeker, zal gekeken worden wat het beste is in zijn situatie. Maar uiteindelijk wat belangrijk is
het betalen van een mensensmokkelaar is eigenlijk een soort van verblijfsticket in de Europese Unie. Dan wel legaal, dan wel illegaal. En zolang dat de realiteit blijft, zullen mensen die gevaarlijke route blijven ondernemen. En dat voorkom je alleen als je dus dat automatisme weghaalt. En return hubs, terugkeerhubs, is een van de mogelijkheden die je daarvoor in kan zetten. Ik zal verder niks. Ik kan nog even doorgaan. Nou ja, kan hoor. Ik gaf je alle ruimte. Maar heel fijn. Het betekent wel natuurlijk ook wel hoe gevoelig de materie ligt. Een aantal van die asielzoekers komt onder andere terecht in Simpelveld. Hoe gaat dat nog tot nog toe, mevrouw Schepers? Ja, het klopt. Hè. Uiteindelijk is het een taak van de lokale gemeente. Als je kijkt ook nou steeds naar de vigerende spreidingswet. Hè. Simpelveld heeft 300 asielzoekers opgevangen op 10.000 mensen, 10.000 bewoners. En ik mag aangeven, het gaat goed. Het MKB is er blij mee, maar ook de medtech-bedrijven op Avantis rondom Simpelveld zijn blij met extra capaciteit. Ja, allemaal de bedrijven die allemaal in de medische technologie zitten, absoluut, vaak medicijnen versturen. Juist, mensen draaien nachtdiensten. Dus we hebben 60 tot 70 mensen uit Simpelveld, maar ook uit Vaals. Er is ook een opvang voor asielzoekers. Die werken bij de medtech-bedrijven. En de plaatselijke supermarkt heeft 10, 15 jongeren die hem helpen om schappen in te ruimen en te poetsen. En hij heeft zelf aangegeven, ja, als het dadelijk sluit hier in de regio, dan weet ik nog niet wie mij gaat helpen zometeen. Ja. Dus wij hebben gelukkig tot nu toe positieve ervaringen. Ja. Heeft COA gevraagd of u eventueel nog wat langer open wil blijven? Nog niet, maar ik verwacht die vraag wel. Ja. Gaat u zeggen? Ik ga het zelf niet beslissen, dus ik ga het aan de raad en aan de gemeenschap vragen wat ze willen. Ja, maar in principe heeft u een contract voor 2 jaar, ja, toch? Tot oktober dit jaar. Ja. En dan, hoe ziet het eruit dan? Dus nu overleggen en dan kijken hoe we de knoop doorhakken? Nou ja, goed, de spreidingswet blijft vigerend. Dus op het moment als we gaan sluiten, of dat nou in de gemeente Simpelveld is, in Vaals of in andere gemeenten, dan heb je toch nog een aantal asielzoekers te huisvesten jaarlijks. En nu hebben we dat op een, denk ik, goede manier gedaan. Hè? Maar dan moet ik ze her en der gaan huisvesten in de gemeente. En ik denk dat de oplossing die we nu gekozen hebben echt de juiste oplossing is. Ja. Migratie natuurlijk toch in het politieke debat nog altijd een heel heet hangijzer. Hè? Ja. In Nederland, is het in Frankrijk ook nog steeds zo? Of is dat toch iets wat waar we van de buitenkant naar kijken, maar wat in de realiteit toch veel genuanceerder ligt? Nee, migratie is natuurlijk een heel groot onderwerp in Frankrijk, in de politiek, maar ook gewoon in het dagelijks leven. Er zijn heel veel verschillende vormen van migratie natuurlijk. Frankrijk had heel veel koloniën, dus er zijn heel veel mensen die uit overzeese gebiedsdelen komen en zo. Maar dat is eigenlijk allemaal vrij succesvolle migratie. Die mensen zijn Frans. Maar je hebt ook heel veel asielzoekers. In Frankrijk zijn de asielzoekerscentra minder goed geregeld dan in Nederland, durf ik wel te zeggen. Er zijn maar heel weinig plekken voor mensen die zich komen aanmelden. Dus je moet je zien aan te melden en dan moet je in het systeem zien te komen en dan krijg je opvang. En daarvoor is eigenlijk niks geregeld. Ik fietste toevallig gisteren een stukje door mijn wijk en daar zie je onder de viaducten alweer alle tentjes staan. Honderden tentjes met mensen die nergens naartoe kunnen. Dus ja, migratie speelt een heel grote rol. En ik weet niet of het zo eenvoudig op te lossen is door ze gewoon mensen op te pakken en weer terug te sturen naar een gebied waar ze niet eens vandaan komen. Nee, dat zal ongetwijfeld wel onderwerp blijven. Hartstikke bedankt dat je er was. En succes met je werk in Frankrijk komende jaren. Suzanne Schepers, hartstikke bedankt. En u veel succes natuurlijk met het Regionaal Landschapspark, waarvan we weten dat het eraan zit te komen. Jeroen Leenaars, heel veel succes. En aan Elise vraag ik nog even, hoe ziet het eruit voor jullie voor de rest van de dag? Nou, straks lekker naar huis en dan uitrusten, want over een week begint onze conferentie. Oh. Dus, en hoofdonderwerpen op de conferentie dit jaar? We hebben er 8 en we hebben 8 onderwerpen, dus verschillende. Maar onder andere dus geweld tegen vrouwen, polarisatie, et cetera. Goed, wens ik je ook heel veel succes. Dankjewel. We zijn er volgende week weer. Ik bedank u voor het kijken en zoals gezegd, tot over 7 dagen. Dag.